Wat is jullie favoriete Limburgse woord? Dat weet ik niet, we zijn niet van hier. Schalenverger. Een deugniet, ja, dat is een schalenverger. En waar komt dat vandaan? Sitters. Ja, of Google dat woord ook kent, weet ik niet. Maar goed nieuws voor iedereen die wel eens vertalen gebruikt. Maar Google Vertalen kan vanaf nu ook vertalen naar het Limburgs. Ja, er zijn natuurlijk enorm veel verschillende Limburgse dialecten. Hè? En het mooie is dat ze nu inderdaad die eigen Limburgse dialect kunnen vertalen naar het Nederlands of naar het Engels of naar het Duits. Andersom, mensen nu het Nederlands willen vertalen naar het Limburgs, dan creëren we eigenlijk een soort van mengelmoesje van allemaal dialecten om de meest gangbare vertaling naar het Limburgs te creëren. Ja, het Limburgs is eigenlijk heel makkelijk. Dus is het gewoon Anne. Op z'n allen in één keer. Nou, dan moet we eens kijken of dat erin zit. Hè? Vanaf vandaag, geleidelijk door de dag, zal het beschikbaar gesteld worden. Dus dan kan iedereen het zelf gaan proberen.